Vrijdagavond gaat Heerenveen op bezoek bij Heracles Almelo. En dat is traditioneel een lastig uitduel, want de laatste 10 seizoenen wist Heerenveen slechts 3 keer te winnen. Die zijn thuis vol gas aan het geven, 2-0 tegen Twente. Ze winnen 2-1 van PSV, wat wij ook gewoon terecht vonden. Vitesse schakelen ze uit voor de beker. Dus ja, het is een team die heel onbevangen speelt en in de winning mood zit. En ja, dan is niks te veel voor ze. Want de Almeloers beleven de beste seizoenstart sinds hun promotie naar de Eredivisie. De ploeg van John Stegeman staat na 7 wedstrijden met 15 punten op een zeer knappe 3e plaats. Hebben jullie deze hele week op kunstgras getraind? Nee, vandaag voor het eerst. Je kunt de hele week wel op kunstgras trainen, maar dan krijg je een reactie op de spieren. En je moet er toch een keer op trainen, dus we hebben er gekozen om dat vandaag te doen. En hoe beviel dat? Ja, eigenlijk wel aardig. Ja, het is altijd beter om op gras te spelen en mooier om op gras te spelen. Maar ik was wel tevreden met de training. Want op de training zag Lodewegers Mitchell tevreden en Simon Tern terugkeren. Laatstgenoemde was er afgelopen weekend tegen Vitesse wegens een griepje niet bij. Simon is ziek geweest. Die had gisteren even moeilijk ook in de training, in de belasting, van in het gas geven, zeg maar. Hè. Dus, nou, vandaag zag hij er wat beter uit, maar ja, die is nog niet helemaal oké. Okay. Is er ook een goede hoop dat Jerry St. Just op tijd terugkeert? Ja, Jerry en Sam die zijn binnengebleven, beide. Vanmorgen was het nog van, nou, dat kan nog wel eens spannend worden. Heerenveen kent een moeizame start van de competitie. De ploeg van Dwight Lodewegers speelde 3 keer gelijk, verloor 2 keer en wist slechts 1 maal te winnen. De trainer heeft echter vertrouwen in een goede afloop aankomende vrijdag. Heracles is, als je er niet klaar voor bent, is het een ploeg die helemaal over je heen spoelt. Fabank in de flow, ze hebben goede thuisresultaten geboekt. Maar soms dan doen ze er ook wel eens wat, misschien wel wat te veel in. Hè? Dat je zegt, van, er liggen ook wel kansen dat als ze de bal verliezen voor ons om te spelen. Dus nou ja, dat is een beetje, als je dat gevecht aan kunt, die strijd aan kunt en die slimheid en het klaar zijn voor, dan heb je zomaar kans dat je kunt winnen. Nou.